jongens. Come on ladies, come on ladies. Come on ladies, come on ladies. 1 pound fish, have a look. 1 pound fish, have a look. 1 pound fish. Pelicanen vangen het eten met de hele grote snavel van hun. Ze hebben een flinke kielzak onder in de onderste snavel. En dat ze daarmee in het water scheppen. Dan broeken ze ook als een soort skepnet. Die kielzak die zet zo 4 uit dat er bijna 13 pakken melk in past om het even te vergelijken. Dus ja, 13 liter kan er wel in. Die kielzak die loopt samen, het zit heel vol met spieren. Die loopt samen en die zorgen ervoor dat ze het water eruit persen. En dan houden ze de vis in de snavel. En waarna ze daarna slikken ze in je vrienden en slikken ze de vis terug. Zie jij in grote groepen, minstens 8 bessen. Dan maken ze een soort hoefijzervorm op het water. Zie je ze ondiep water op, dan slaan ze flink met die wurken op het water wat te verzwagen dat die vis krijgt. Gaan al je naar het ondiepe water toe. Het enige wat ze dan nog hoeven te doen is scheppen met die snavel en ze halen. Het geluid wat ze maken, dat is duidelijk dat ze in de paringstijd zitten. Op die manier versieren ze elkaar een beetje. Ze hadden ook een manier hoe ze elkaar versieren. Dat is een mooie knobbel bovenop hun kop natuurlijk. Die mooie roze kleuren die ze nou hebben, dat werd ook alsmaar feller in de paringstijd. De gezichten, de vrouw zet een hele fel oranje kleur nou in de paringstijd en het mannetje daarin zit een mooie gele kleur. Dus hoe mooier, hoe beter voor de paringstijd. Come on ladies, come on ladies. Die brieren het liefst op aangelegen plakken in Europa. En dat ken ik wijzen bij de zeekust van Afrika, maar dan bij rotsachtige plakken.